Wat ben jij aan het doen? Ik word spannend van jou. Check hier. Daar staat het. Daar is het. Ik ga nu. Oké. Nu. Let's see. Mensen, welkom bij een nieuwe aflevering van de Gierige Gasten. Mijn naam is Joost. En ik ben Niels. En ja, Joost, DJ Luciano. Grote. Draait overal in de wereld. Miami, Ibiza. Het is mijn favoriete DJ. Hij draait vanavond in Rotterdam. Er is alleen één groot probleem. We hebben geen kaartjes. Ja, en dat is niet het enige probleem, want daar moeten we toch even een leuke truc voor verzinnen. We staan nu ook ijskoud weg te bibberen op Amsterdam Centraal en moeten gratis naar Rotterdam komen. Spoor 8B, over 19 minuten. Ja. Wat is een praktische plek om te zitten? Daar waar de instructeur niet in staat. Ja, zullen we even kijken? Ja. Die geuze zag ons net dus al. Ja, best wel. Kijk, hij komt van die kant, maar er is ook sowieso nog eentje daar. Denk je? Ik denk dat we misschien wel heel erg die kant op moeten gaan. Ik denk dat we beter hier kunnen staan en dan hebben we goed uitzicht. Dus zodra er iemand komt, dan gaan we gewoon boven en beneden dat kat en muisspel spelen. Is goed. Hij kan ook zomaar van buitenaf. Dan weer helemaal terugkomen. Nee, hier is dat. En dan naar de richtkant gaan. Ja, we kunnen net zo goed nu gaan zitten met dat trekje waar het komt liggen. Ik zou dat niet. Ja, toch? We zitten. Ja, dit is de kerstkamer. Of wordt gepakt eerste of tweede klas, het wordt echt geen fuck. En hij is hier net al langs gelopen. Dus hij zal de komend uurtje gewoon niet meer komen. Dus nu zit hij gewoon in de eerste klas. Naar Rotterdam. Best wel risicoloos. Bam, brother. De richting Dordrecht van de dansbespoor. Goed, we zijn aangekomen in Rotterdam, veilig en voor niets. En nu staan we voor de discotheek, de cruise terminal. Hier gaat het allemaal gebeuren. Alleen we hebben nog geen idee hoe we binnen moeten gaan komen. Nee, we moeten even een ingang zien te vinden en een idee bedenken hoe wij binnen gaan komen. Ja, dus laten we even locaties scouten. Misschien is er een nooduitgang waar we binnen kunnen komen. Of hebben we een leuke truc in de petto. Yo, hier is een trap aan, hè? Ja. Gast! Dit is een café, dit heet Café Rotterdam. Ja. Dit zit erboven. Zullen we hier even kijken? Ja, ja, is cool. Van de vier kom ik niet binnen. Nee, denk het ook niet. Maar ik hoor echt kaarde bassen hier van achter ons. Ja, want hier knallen. Is het feest aan. Snap je het feest hieronder? En ik zie daar achter ons heel goed op een deur toilet staan. Dus ik ga even naar de wc, even kijken of ik misschien wel verder kan lopen. Ja. Of misschien is er een optie. Ja? Ja. Ik volg jou. Kan ik? Ja? Oké, okay, top. Oké, we moeten privé. Privé, toch? Wat ben jij aan het doen? Ik word spannend van jou. Nu, met z'n tweeën. Oh, oké. Okay. Gast, Niels. Je bent gewoon binnen op deze manier. Dit is echt niet normaal, jongens. Voel je? Ik had best wel een... Maar... Ja, ik weet niet. Ook ergens uncertified en super certified. Ik wil heel graag heen. Maar het gaat wel echt wel heel makkelijk. Even om uit te leggen aan de kijkers. Er was dus een kroeg gewoon letterlijk naast deze tent. Van de boven letterlijk. We zijn door een privé deur heen gelopen en nu staan we er. Eén groot feest. Ja, eerst jullie eens even ophalen, want die moeten ook even via de privé deur. Ja, zo kut zou zijn die binnenkomt. Basie. Wat is dit toch makkelijk, hè? Dit staat helemaal nergens op, joh. Thank you.
Bam. Again. En jullie is ook helemaal goed. Het was best wel makkelijk deze keer. Ja, heel erg makkelijk. Maar ja, we weten niets van niets. De gierige gasten. Op een gegeven moment wordt het ook een soort van routine. Je moet gewoon een naam hoog houden. En ja, daar doen we aan, jongens. Dat doen we gewoon. En... Vond jij dit nou een leuke video? Doe even een duimpje omhoog. Dat doen wij vanavond namelijk zeker ook. He, subscribe en lieve comment. We hebben ook Instagram profielen. Kun je altijd even checken als je tijd over hebt. Tot volgende week. Later. Later.